Het winkelcentrum in Den Bosch is dwaande bij een groot project om het hele centrum om te pakken. Omdat het winkelcentrum wat verouderd is het tijd voor een frisse, moderne uitstraling. Er komt haast een oude tegeltje zien. We gaan aan werken met andere kleuren in het winkelcentrum. Het is nu wat verouderen. Er komt een andere kleur plafond zien. En de indeling van het winkelcentrum gaat aan heel mooi. Zeg ik nog net al zo, maar dat komt aan stap voor stap. En daar willen we de mensen ook een beetje in meenemen, zodat mensen hun ook een beetje belutsen vielen met dit hele proces. Als de binnentjes, het is natuurlijk wel een mooi aanbod qua ondernemerswinkels. Alleen nog, ja, het kan wel een frisse look broeken, denk ik. Een wichtig onderdeel van dit project is dat ze de bezoekers hierbij beloeken willen. En dat doen ze onder hand van enquêtes. We willen de bezoekers meenemen in het hele verhaal. Dus we kunnen nadenken over de nieuwe namen eventueel. Wat ze missen qua aanbod, qua winkels. Ja, eigenlijk van alles. We willen in principe onze oude doelgroep natuurlijk ook houden. Maar we willen ook vooral jonge mensen loeken en je behouden. En dat iedereen kan genieten van een nieuw fris winkelcentrum. Bij de vernijing wordt onder oren jongen naar de inrichting, meer groen in het winkelcentrum en misschien ook extra omdenken van bijen. Maar hoe denken de bezoekers eind over het winkelcentrum? Ik ben heel erg tevreden zoals het hier is. Ja, ik zou niet weten wat er anders bij moet komen. Nou, misschien nog wel kleurken, dit is al wel wat steriel. Daardoor valt me hier een beetje mee, maar dan zie ik een beetje om me heen en dan denk ik, ja, je kan misschien wel wat omhangje alle jaar. Dat het krijgt wat fleuriger met alle jaar. Een beetje hipper. Ja, nou zo, precies, ja. Dat is het goed. Ik vind dit al prima. Voor de basisbehoeften is alles er. Kijk, kleding en dat soort dingen, ja. Daarvoor kan je naar Dokkum of andere dingen, naar Leeuwarden. Dus nee, ik zou dat niet echt nodig hebben hier. Goed zo.